Limburg symbool is vandaag in Diepenbeek om te testen hoe milieuvriendelijk dat andere Limburgse symbool, carnaval, is. De hoeveelheid plastic op de weg is gewoon niet voor te stellen. Ballonnen, snoepverpakkingen. De weg ligt ermee bezaaid. Nog een willekeurig putje. Haribo, goed vertegenwoordigd. Nougatbollen. Pixie. Papieren verpakkingen die al bijna zijn opgelost. Dit is de inhoud van één Diepenbeeks rioolputje.